De nomineerden worden binnen. Skimpraatcultuur, cultuur, Haiti-dag, Papadag, Bringbrommer, Bezorgbromfiets, Pronkprotter, Aandachtsjunk en Apenstutter, een van de apenstaartgeneratie. We gaan nu naar Burgum om het de mensen daar voor te lezen. Kist u deze worden? Net echt. Geen van ien? Nou, wel iets stukjes, maar zoals protten, dat is een vogel of zo. Haiti-dag. Ik denk dat dat de oppasdag van de papa's is. Nou, dat denk dat je dat heel goed had. Nou, dat bovenste zei me wel wat, die zei me ook wel wat. Haiti-dag? Haiti-dag ook wel, ja. Wat is dat dan? Nou, als je dat hast, als twee dochters hast, die zeggen Haiti, net Haiti. Tenminste, Je denkt dat het vaderdag is? dat had mijn Haiti-dag te maken. Ja, dat is vaderdag, Haiti-dag. Ze bedoelen de papa-dag mooi. Dat de hard oppast. Oh. Wat zou je de mooiste vinden? De skimpraatcultuur. Ja. Vond je dat iets van de jeugd of zo? Nee, de sorrycultuur. Dat politici heel iets sorry zeggen voor het verkeerde hierna. Oh, is dat ja. Op zich best wel logisch, ja. Pronkprotter. Dat is de mooiste? Vind ik wel. Wat zou de budget dan even zo? Nou, iemand die mooi is, hè? Een pronkprotter die het zich goed voordoet en denkt van, nou, ik mag er reizen. Ja, Ja. dat is ik iemand die wat om morgendag verlegen zit. Nee, dat moet allemaal niet. Nee, dat doen we niet. En het nieuwe Frieske woord van dit hier is... Bringbrommer. Oh, is dat? En wat houdt het dan precies in? Ja, dat is wat de pizzacouriers oprieden, hè? Oh, saai, ja, nou maar even. Ja, leuk Ja. woord, Bringbrommer. Ja. Oké, Ja. unaniem besluiten, het wordt voor 2013. Ik vind dit trouwens ook wel een hele mooie. Skimpraatcultuur. Ja, dat vind ik een prachtig mooi ding. Daar hak ik wel wat bij. Dat kom je regelmatig zien.